2 jaar lang zich het Zeeland er nog saai uit, maar de bouw had in tussentijd net stil aan. De eerste winkel is al iepen. Van het weekend binnen de eerste appartementen te bewonderen en de contouren van het Fries Museum worden zichtbaar. De mening door het grote project had van het begin af verdeeld west. Jood nemen we architect Peter Waalon mee naar de bouw, hij wie in de plan en reclame- en PR-man Johan Vos, groot voorstander. Ik vind het geweldig. Ik vind het echt super. Ja, heel mooi. Ook met dat justitiële gedeelte erbij. Echt heel fraai. Ja. Blijf groot bezwaar hebben tegen het museum, wat op zich niet vrijstaand is. Niet recht in de as van het Paleis van Justitie staat waar wij nu staan. Waardoor je dus in het Fries is maar een brieke stedenbouw kunnen oplossing krijgen. Als je vanaf het station kwam en je liep hier dan richting het centrum, dan kwam je over een koud, kil, kaal plein. Dus ik vind het een behoorlijke verbetering als ik nu vanuit het station loop, het plein over, of naar het plein toe en ik zie de grandeur van het mooie wat daar nu gaat gebeuren. Nou, ik vind het een grove ingreep in de stedenbouwkundige structuur van Ljouwert. En ik ben van mening dat het mijn eerste massaal worden is en dat er overbodige vierkante meters tafvoegt binnen aan het winkelareaal wat we niet nodig hadden. En we moeten maar afwachten of dit volkomt en of dat de nieuwe motor van de economie van Leeuwarden wordt. Winkels en wennings binnen om de kriesdagen hinnenkleer. Het Fries Museum mooie takkemier. September 2012 wordt de bouw afsluiten. Wat de voorstanders allemaal zeggen dat het voor allerlei evenementen nog gebruikt zou kunnen worden, dat is gewoon een leugen die ze nog steeds geloven, een utopie. Want het plein is zo klein geworden. Het plein is een klein beetje verschoven. We hadden eerst natuurlijk daar de grote busbaan hadden we daar en dat hebben we straks niet meer. Dat is allemaal bij het plein gekomen. Dus het plein is misschien een klein stukje kleiner geworden, maar alle evenementen die kunnen daar georganiseerd worden.